Goedemorgen. Oh, ik ben een minuutje te vroeg, zie ik. Nou, heb ik mooi de tijd om nog even alles klaar te zetten. Mezelf even op te zoeken. Dan kan ik jullie reacties meelezen. Goedemorgen allemaal. Ja, daar ben ik. Even kijken, gevonden. Goedemorgen. Nou, ik wacht nog heel even dat de rest mij ook kan vinden, want ik heb wel het een en ander te vertellen. En het is wel leuk als iedereen dat gaat horen. Goedemorgen. Leuk dat jullie er allemaal weer zijn. Ja, papier is echt zo mooi. Ik had ook echt keuzestress waar ik nou mee aan de slag zou gaan, waar ik in zou gaan knippen. En ik denk, ja, dat is eigenlijk zonde. Hè? Maar ja, goed, mooi papier niet gebruiken vind ik ook zonde. En zeker, ik vind het dan zelf leuk als ik creatie heb gemaakt, wat ik echt heel erg leuk vind, om dat gewoon op mijn hobbykamer neer te zetten of op te hangen. Maar ook inderdaad aan iemand waarvan ik weet dat diegene het waardeert, om het daaraan te geven. Goedemorgen, welkom. Nou, ik ga zoetjes aan vertellen. Bepaalde dingen kan ik namelijk ook tijdens de live nog wel een keertje herhalen. Maar het is ook niet de bedoeling dat ik alleen maar zit te kletsen en dat we uiteindelijk niks gaan maken. Goed, vandaag hebben we dus een extra online demodag die in het teken staat van Minthee-papers. Dus we hebben een Minthee-special en... Ja, wij vonden het leuk om dat papier eens uit te lichten, want het is gewoon echt schitterend. Oh, sorry, ik kwam in beeld. Echt schitterend papier om mee te werken. En je kan er gewoon echt alle kanten mee op. Hè? Je kan er layouts mee maken, kaartjes, doosjes, nou ja, alles wat je leuk vindt. Goedemorgen. En omdat het dus een Minthee Papers special dag is, krijgen jullie vandaag in de webshop en in de winkel 10% korting op alles van Minthee. Dus echt alleen van Minthee. En er is ook een leuke giveaway. Wij wilden dat dit keer iets anders gaan doen. En we hebben zitten denken met z'n allen. En we hebben het volgende bedacht. Er zijn 4 lives vandaag. Ik ben er nu. Om 2:30 is Rihanna er. Om 4:30 Janine. En vanavond om 7:30 is Jeanette nog live. En wij hebben alle 4 een object in ons beeld liggen. Een cijfer, een bloemetje, een bedeltje. Nou ja, je kan het zo gek niet bedenken. En dat is een bepaald aantal. Het is de bedoeling dat je dus tijdens die lives goed oplet. En het juiste aantal voor jezelf opschrijft. Niet noemen, opschrijven. Ik ga jullie straks vertellen wat dat in mijn live gaat zijn. En dat aantal schrijf je voor jezelf op. En dat doe je bij iedere live. Dan is het de bedoeling dat je vanavond bij Jeanette jouw gevonden aantallen doorgeeft. He, dus ik noem maar wat. Stel dat je bij mij 3 van iets vindt, schrijf je voor jezelf 3 op. Bij Rihanna 1, bij Janine 9 en bij Jeanette 2. Dan is het dus 3192 wat jij door moet gaan geven. En dat doe je dus vanavond bij de live van Jeanette. Bij mij moet je het aantal bloemetjes raden. Ik heb een aantal bloemetjes in beeld. En voor jezelf schrijf je dat aantal op. Ik kan niet beloven dat ze continu daar blijven liggen. Misschien ga ik ze wel verschuiven. Ja, dat is dan even zo. Ik zorg wel dat ze in beeld blijven liggen natuurlijk. En dus voor degenen die net nog binnenkomen vallen. Goedemorgen allemaal. Leuk dat jullie er zijn. We hebben dus een leuke giveaway waarmee je dus een prachtig pakket met Minthee-papers kan winnen. Wellicht hebben jullie dat wel al gezien in een nieuwsbrief die vanmorgen is verstuurd. Daar staat ook in wat de winactie is, hoe we dat gaan doen. En wij wilden dat dus anders doen. Dus je raadt bij iedere live, ligt er iets in beeld en dat heeft een aantal. Nou, in mijn geval zijn dat dus bloemetjes. En ik wil dus dat je voor jezelf die bloemetjes telt. En dat cijfer schrijf je op. Dus dat noem je niet in de live. Dat schrijf je voor jezelf op. En dat doe je bij Rihanna, dat doe je bij Janine. En bij Jeanette geef je al die cijfers door. Dan wordt daar morgen
uit de juiste antwoorden wordt daar een winnaar uitgekozen. Die dus het prachtige pakket met Mint&Pepers gaat winnen. Is dat duidelijk voor jullie allemaal? Of hebben jullie daar nog vragen over? Of... Nou zie je, Dick heeft slecht geluid. Hebben we er daar meer last van? Bij mij staat volgens mij alles goed. Ik zou ook eigenlijk niet weten wat ik zelf daar nog aan zou kunnen veranderen. Nou, ik moet even gaan staan om te kijken of ik daar iets van aan kan doen. Want ik heb dus mijn stellage verhoogd. Om te zorgen dat mijn papier in beeld ligt. Normaal zit het lager. En ik heb dus provisorisch geprobeerd om het beeld wat hoger te krijgen. En oké, geluid is goed. Nou, dan hoop ik dat, dat Dick er zo ook weer bij komt en dat hij het goed kan horen. Oké, Mint&Pepers. Ik heb de serie Yes, I Do. En dat staat natuurlijk in een beetje in het teken van trouwen, uiteraard, hè, van bruiloften. En goed, ik kan niet meer alles laten zien, want ik heb er natuurlijk alweer in zitten knippen en doen. Oh, deze heb ik niet nodig, dat zijn restjes, die kunnen aan de kant. Dit is dus een vel papier, daar heb ik al een stuk van afgesneden. Daar zit dit ook een beetje aan de andere kant in de vorm van een hart en een frame. En de achterkant is een houtstructuurtje. Altijd leuk om te gebruiken. Ja, misschien moet ik harder praten. Ik heb mijn camera iets hoger hangen, zodat jullie het papier goed in beeld kunnen zien. Goed. Dan hebben we een papiertje met houtstructuur en allemaal bloemetjes. Of nou ja, houtstructuur, houten schijfjes zijn het eigenlijk, hè. Mooi achtergrondpapiertje met groen krekel en kant. En een wat drukkere met houtstructuur, trouwkleding, duifjes horen er natuurlijk bij, een bruidstaart. Nou, even een tipje wat ik dan altijd doe. Je ziet hieronder Yes, I Do. Ik knip dat af, want dat strookje knippen we natuurlijk altijd weg. En ik knip dit uit, want dat kan ik altijd weer gebruiken op mijn layout, mijn kaartje, als ik dus geen andere bijpassende tekst of stempel heb. Dan hebben we nog dit prachtige hart. En die wilde ik eigenlijk eerst gebruiken, maar ik vond het zo zonde om erin te knippen dat ik het nog even niet heb gedaan. Nou, ook hier aan de achterkant houtstructuur met een mooi kantje. En nog als laatste een vel met knipplaatjes. Misschien dat we die nog gaan gebruiken. En aan de achterkant hebben we van die mooie framepjes. Dit leg ik gauw aan de kant, want dat hebben we voor nu niet nodig. Ik heb ervoor gekozen om met deze te gaan werken. Dat is een roze perzikachtig kleurtje. Het verloopt een beetje, hè. En daar zit ook weer een kantje op. Ik heb hem al eventjes, die tip had ik gekregen. Mijn layouts trekken op een of andere manier altijd iets krom. Dus ik had als tip gekregen om hem te matten op een gewoon wit stuk cardstock. Dat heb ik dus ook gedaan. En ik heb hem ook alvast in de clear gesso gezet. Ik gebruik deze daar altijd voor. Ik denk dan hoef ik dat tijdens de live niet te doen. Dat scheelt weer voor jullie. En dan komt natuurlijk de opbouw. Nou, ik heb daar al even over na zitten denken. En wat ik had bedacht, ik heb dus uit het designpapier... heb ik van, ja, hoe noem je dit? Vaandels gesneden. En deze wil ik dus hier aan de bovenkant op gaan plakken. Ik zit alleen nog even te twijfelen of ik daar de randjes van zal distressen, ja of nee. En deze, die komt hier aan de onderkant. Daar komt een randje kant overheen. En wat chipboard. Ik heb allerlei... ik ben aan het opruimen ondertussen, dus het is hier een grote bende. Chipboard van Minté heb ik erbij gepakt. Ik weet natuurlijk nog niet wat we gaan gebruiken. Ah, fijn dat je er weer bent, Dick. Gezellig. Dus ik heb de klokken. Ik heb de frames. Nou, die hartjes gaan we gebruiken. Ik heb deze. Met... ja, lantaarntjes. Ik weet nog niet of we die gaan gebruiken, maar ik denk ik leg het klaar. Hele mooie teksten. Together, forever and always. Is natuurlijk heel toepasselijk. Love knows limits. Love knows no limits.
Together Forever and Always, You Are Amazing Kind, Faith, Love, Hope, Family. Ja, prachtige teksten daarvoor vind ik. En ik heb allerlei blaadjes. Oh, dat was dezelfde. En deze. Nou, uiteraard heb ik ook al flink zitten knippen. Want er zit ook een vel bij met knipplaatjes. Oh, dit leg ik even aan de kant. Dat is chipboard wat ik nog heb, maar daar weet ik het merk niet meer van. Maar wellicht dat ik dat ga gebruiken. Ik heb kantjes klaargelegd. Ik heb wat bloemetjes klaargelegd. Die staan overigens los van de bloemetjes van de giveaway. En ik heb hier dus allerlei knipplaatjes. En daar gaan we ook vast en zeker het een en ander van gebruiken. Kijk, hier heb ik al één keer dat Yes I Do uitgeknipt. Maar die ga ik opnieuw doen, want ik zie dat ik deze niet netjes heb gedaan. Ik heb gewoon een stuk van de tekst afgeknipt. Dat is het nadeel als je in het donker zit. Of in het donker, maar bij schemer zitten knippen. Dan zie je niet meer... Ja, die chipboardvellen zijn echt heel leuk. Ik zal even kijken, want ik ben mijn muis kwijt. Oh, ik heb die laten linken, dus ik zal voor jullie even de link delen. Dan kunnen jullie op je gemak zelf kijken. En voor degenen die het niet gehoord hebben nog, het is een Minté special dag. Dus op alles van Minté vandaag 10% korting. Altijd leuk meegenomen. Nou, deze, de onderste, ga ik plat opplakken. En deze ga ik wat verhoogd opplakken. Dan kan ik er eventueel nog een stukje kaasdoek of een lintje of blaadjes achter steken. En dat doe ik ook op de onderste. Dus deze kunnen we gewoon zo opplakken. Nou, ik doe dat met mijn Art Glitter Glue. Nou, dit is overigens de achterkant. Ja, eigenlijk zonde, hè, want hij is kei mooi. Maar ja, ik ga het niet gebruiken bij deze. Waarom doet mijn lijm het niet? En dat zeg ik wel, maar ik ga hem nog niet vastplakken. Ik ga eerst wat anders doen. Ik wil gewoon weer veel te snel. Ik leg deze nog heel even aan de kant. Nee, ik leg ze niet aan de kant. Ik leg ze er wel op. Maar ik wil nog een beetje structuurpasta aanbrengen. Niet te veel, gewoon her en der. De bedoeling is dus... Nou, deze moet andersom. Maar de bedoeling is dus dat dit zo komt. En dan komt hier een soort van toefje. En hier komt een soort van toefje. En dan vind ik het wel leuk als er gewoon her en der... toch wat van die structuurpasta onderuit komt. Of, nou, ik heb een stencil gekozen van Villaberg. Dat is eigenlijk een van mijn favorieten. Ik moet erbij vermelden dat deze niet meer leverbaar is. Maar ik heb er eentje laten linken die hier heel erg op lijkt. En ik ga dat doen met icing paste. Dit is, ja, hij heet Frosty Pearl. Het is een beetje parelmoer. Nou heeft Hobby Vision deze niet meer in het assortiment. Deze kleur in ieder geval. Maar als je de Cadence... hoe heet die? Cadence Parelmoer structuurpasta gebruikt. Die heb ik ook laten linken. Die kunnen jullie in de link terugvinden. Die is vergelijkbaar met deze. Maar goed, gebruiken wat je hebt. Dus ik vond het zonde om dan daar nieuwe voor te kopen. Terwijl ik deze heb staan. Nou, ik weet nu ongeveer waar mijn tekst gaan komen. Vind je dat nou lastig om te bepalen? Kun je natuurlijk gewoon even een potloodje pakken. En net onder je tag even wat streepjes zetten. Maar goed, verdwijnt er iets onder die tag, is dat natuurlijk ook geen probleem. Dus ik ga mijn tags aan de kant leggen. Ik ga mijn pasta openmaken. Ik had net last minute nog eventjes gauw een emmertje water gehaald. Voor mijn stencil dadelijk in te leggen, dat was ik vergeten. Even kijken. Oh ja. Nou, ik gebruik siliconen kwast. Dat vind ik altijd heel prettig. Nou, ik wil sowieso in het midden wat hebben. Ik wil hier wat hebben en hier aan de zijkant. En in de hoeken weet ik nog niet of ik daar wat ga doen. Misschien dat ik wel gewoon echt mijn compositie zo laat lopen. En dat ik dit hier rustig houd. Dus ik leg hem dan gewoon neer. Even iets. En dan pak ik mijn pasta. Nou, even een beetje roeren altijd. Ik weet niet of dat het met die van Cadence ook zo werkt. Maar ik doe het altijd wel.
Nou, en voor dan het mooiste gelijkmatige resultaat kun je het beste alleen van boven naar beneden en niet alle kanten op. Nou, en waarom pak ik wit? Omdat het voor mij niet zo opvallend hoeft te zijn. Nou, en ik werk gewoon een beetje naar beneden. Dan laat ik hem heel even liggen. Pak ik mijn tag erbij. En dan kijk ik even. Ik hou hem er dan boven. Ja, helemaal top. En dan pak ik er een beetje bij. En dan ga ik hier nog wat doen. Dan haal ik hem er af. Het hoeft ook echt niet prominent, heel dominant aanwezig te zijn. Even zorgen dat ik natuurlijk goed in beeld blijf voor jullie, want ik wil aan de onderkant hetzelfde. Leg ik hem weer neer, pak een klein beetje pasta erbij. En ook hier wil ik wat in de hoek hebben. Dat mag best wel. En hier wil ik wat hebben. Hier mag wel wat komen. Dus ik doe het eigenlijk gewoon een beetje op gevoel, hè? Van, nou, dat ik denk van, nou, dat vind ik wel leuk en daar vind ik het wel grappig. En dan zie ik straks wel hoe het uitkomt. Vind ik het echt niet mooi, verbloem ik het wel weer. Ja, zou je kunnen proberen. Ik durf niet te zeggen of het werkt. En ik smeer dus alleen van boven naar beneden. Dan haal ik hem eraf. Nou, en misschien dat ik zo meteen hier nog iets doe. Dat weet ik, denk het niet hoor. Ik denk dat ik het hierbij ga laten. Ik ga deze gauw in water leggen. Dan heb ik natuurlijk eigenlijk een veel te klein emmertje klaar liggen. Maar goed, hij zit erin. Pak ik even een doekje erbij om hetgeen wat ik op mijn mat heb geknoeid weg te halen. Voorzichtig langs mijn randje. Dan zie je daar straks toch niet heel veel meer van. En het hoeft ook niet heel dominant aanwezig te zijn, hè? Ik gooi even mijn kwast in het water. Die heb ik nu niet meer nodig. Nou moet ik alleen even kijken, want ik heb twee hietels. Welke hietel er in het stopcontact zit. Daar heb ik niet naar gekeken. Die doet het niet. Oh, ze zitten er allebei niet in. Sorry hoor, ik moet even mijn hietel aansluiten. Anders kan ik niet drogen, dan duurt het zo lang. Soms heb ik net een stopcontact te weinig en dan haal ik er even eentje uit. Maar goed, ik heb hem. Ik moet natuurlijk niet de bloemetjes wegwaaien. Voor degenen die later binnengekomen zijn. Goedemorgen allemaal. Ik heb dus net al verteld, er is een giveaway vandaag. Met de Minthee-papers. Je kan een mooi pakket giveaway-papier, of mooi pakket Minthee-papier winnen. Maar daar moet je iets voor doen. Wij vonden het leuk om eens een keer iets, een soort van een klein spelletje te verzinnen. Dus bij iedere live kun je een cijfer vinden in de vorm van een voorwerp. Het is dus de bedoeling dat je voor jezelf dat cijfer opschrijft. Dat doe je bij mij, dat doe je bij Rianne in de live, dat doe je bij Janine in de live. En bij Jeannette geef je die cijfers door. En dan wordt daar morgen wordt er een winnaar uitgekozen. Ik heb een x-aantal roze bloemetjes in beeld liggen. En dat is dus mijn voorwerp waarvan je het aantal voor jezelf moet opschrijven. Oh, dat geeft toch niet, Nancy? Ik ben pas net begonnen, hoor. Maar ja, dit is even saai. Ik moet dit even drogen. Nou, met structuurpasta hou nooit je hietel te lang op dezelfde plek, hè? Want dan verbrand je het en dan kun je best wel een pangetje horen. Nou hoeft het nooit heel mega lang te drogen natuurlijk, maar het moet wel even droog zijn voordat we verder gaan.
Kijk, want hier zit ik er dus met mijn snor overheen. Heel handig. Oh, de kerstboom wel aan het optuigen. Ja, ik ken er meerdere hoor, die hem al hebben staan. Ik doe het eigenlijk altijd de dag na Sinterklaas. Ondanks dat wij niet echt meer aan 5 december doen. Zie, nou gaat hij door de warmte toch wel iets opbollen. Nou ja, op zich niet zo heel erg. Ik ga hem gewoon heel even optillen. Kijken of ik hem... Wat ik normaal gesproken nog wel eens wil doen, is dat ik het gewoon laat liggen, aan de lucht laat drogen en dan leg ik hem gewoon even ergens onder. Leg ik er een vel bakpapier op. Voor de zekerheid dat het nergens aan gaat plakken. En oh, een weekje weg is ook altijd lekker. Ik heb er eentje thuis die dit nog te vroeg vindt. Even voelen. Nou, bijna droog. Nou, mijn man die had zoiets van... Nou, moet je dit jaar de kerstboom wel zetten, joh. Al die rommel weer op zijn kop. Doe gewoon een paar versiersels en klaar. Scheelt straks ook weer opruimen. Ik zeg, nou... Ook voor de kinderen. Ze zijn wel wat ouder natuurlijk, maar... En mijn eigen jongens, die zijn 13 en 20, bijna 14 en 21. En nou goed, wij zijn samengesteld gezin. En de jongste van mijn man, die is net na de Sint-jarig, die wordt dan 11. Maar ik zeg, nou, voor de kinderen vind ik het toch wel heel leuk als er toch gewoon een kerstboom staat. En voor mezelf natuurlijk ook. Ik vind dat toch altijd wel weer een beetje gezelligheid in huis met die donkere, koude dagen. Ik vind het überhaupt sowieso al behoorlijk koud op het moment. Ik moet daar echt wel even een beetje aan wennen. Hebben jullie dat ook? Kijk, en doordat ik met warmte heb gewerkt, heb ik dus een beetje condens op mijn plaat. Dus dat haal ik altijd even weg. Ik heb gewoon een oude theedoek uit de keuken hier liggen. Daar mag alles op komen. Dat maakt me niet uit. Commentaar omdat je met kerstkaarten bezig was. Nou, volgens mij doen heel veel mensen daar gewoon het hele jaar door, hè? Ik neem ondertussen een slokje koffie, want ja, mijn zoon zit op school, dus ik moet zelf koffie halen. Doei Marlies. Goed, dit is droog genoeg. Nou gaan we plakken. Deze plak ik gewoon zo op. En dan komt hij hier wel iets omhoog, maar goed, dat maakt niet uit. Je kan dit met een gel medium doen, met je lijmpistool. In dit geval ga ik de tekst opplakken met de Art Glitter Glue. Nou is mijn fles bijna leeg, maar misschien had ik even een nieuwe moeten pakken. Had dat makkelijker geweest voor de live. Ik heb nog zo'n klein flesje en nog zo'n grote navulling. Nou. Van de week zei iemand tegen mij, goh Sabine, wat gebruik je veel lijm? Ja, ik hou ervan als mijn dingen op mijn creaties goed vastzitten. En zeker omdat hier ook structuurpasta nog onder zit, smeer ik hem lekker vol met lijm. Ja, er komt ook nog van alles op en dan vind ik het gewoon fijn als het goed vastzit. Ja, de groep van Tietste die doet dat. Hobby Vision heeft natuurlijk ook... Ook zoiets, hè? De 12 Months of Christmas, geloof ik, heet dat. Ik had mijn eigen voorgenomen om daar ook aan mee te doen. Maar ik ben nooit zo van het kerstknutselen geweest. En doordat je toch wat dingetjes gaat doen, omdat je wel eens wat in een live laat zien. En je ziet toch wel hele mooie papiertjes. Vind ik het toch eigenlijk wel super leuk. Ja, die tips die zijn mega hard gegaan. Heb je de lijm al, Rianne?
nou, ik denk dat dit wel blijft plakken. Ik, zoals ik al zei, ik wil deze verhoogd opplakken. Nou, dat kun je met foam tape doen. Ik ga het met chipboard doen. Nou had ik een heel mooi reststuk chipboard. Oh, dat is hier gebleven. En daar heb ik wat uitgesneden. Nou, stukken. Natuurlijk kan je dat prima voor andere dingen ook nog gebruiken. Maar ik gebruik dat dan ook om... hier had ik even de icing paste geprobeerd. En ik knip dit echt niet netjes uit, want je ziet er dadelijk toch niks meer van. Oh. Nou, dat mag eigenlijk nog wel een stukje onder. Dan kan ik in ieder geval nog wel wat eronder schuiven. Nou zit ik te denken, misschien is het handig om eerst het kantje op te plakken. Of toch niet. Misschien doe ik wel geen kantje. Ik ga eerst dit opplakken. Op je verlanglijstje. Ja, en toch heb ik er inderdaad meer gelezen van. Die had een mail gehad dat hij weer vrijdag was en hij was alweer op. We hadden ook niet verwacht dat dat echt zo snel zou gaan. Maar ja, kunnen niet alles hebben. Hij komt weer binnen. Het is weer besteld, dus Janine gaat er vast voor zorgen dat dat weer binnenkomt. En hier nog een stukje, die plakken we ook nog even vast. Dan heeft hij toch stevigheid. Nou, je kunt natuurlijk ook je layout heel plat houden. Hè? Als je... Ja, Dutch Do Bedoel heb ik ook. En ik heb de lijn van Studio Light, die vind ik ook heel fijn. Nou, deze komt dus hier. Ik moet toch ook een stukje onder de puntjes doen. Anders dan duiken die puntjes zo naar beneden. Hoeft niet groot te zijn. Het gaat er maar om. Ja, ik vind het hele fijne lijm. Ik werk er al heel lang mee. Eigenlijk al voordat Hobby Vision hem kreeg. En ik ben daarmee in aanraking gekomen. Eigenlijk door Hartveld. Door de Hartveld Creations bloemen. En toen heb ik hem gekocht. En eigenlijk altijd die lijm ook blijven gebruiken. En ik vraag me niet waarom, maar ik vind hem, ja, waarom ik hem, ik vind hem gewoon fijn. Hij plakt goed, ik ben er happy mee. Maar goed, ook met de lijm van Studio Light, hoor, die gebruik ik ook. En laatst was er een aanbieding mee, ik heb geen idee of die er nog is hoor, maar dat was dan 3 voor een 10. Nou, dan bestel ik dan weer een keer mee. Dan heb ik altijd gewoon genoeg lijm op voorraad. En mijn bonuszoontje, waar ik het dus net over had, die wordt dus 11. Die vindt het heerlijk om met mij... Ik moet hem even naar me toe halen, dat ik bovenaan gelijk lig. Heerlijk om met mij te knutselen. En dan helemaal als ik dan dingetjes van resin of van klei maak, waar hij mee mag plakken en doen. Dat vindt hij geweldig. En die geef ik dan wel de Studio Light lijm. Die geef ik niet deze lijm. Heeft hij toch het idee dat hij met mijn spulletjes werkt. Vindt hij helemaal geweldig. En ja, Jochie blij, ik blij. Nou, weer een stapje verder. De onderste. Deze gaan we weer gewoon zo opplakken. En dan gaan we zo meteen eerst eens even kijken of... Het kantje wat ik in gedachten had wel leuk is. Nou, ook hier doe ik voldoende lijm op. Want ik moet ook over structuurpasta heen de icing paste heen plakken. En ik hou er gewoon vast van dat het lekker vast zit. Even kijken. Nou, laten we deze hier plakken. Komt ook niet zo heel nauw. Doordat het natuurlijk wat bobbelig is, doe ik het wel even goed aandrukken met een vouwbeentje, zodat ik de lijm er een beetje, ja, soort van indruk als het ware.
En dan gaat het er gewoon om dat hij op het grootste gedeelte goed vast zit. Ik ben dus benieuwd. Hebben jullie al een cijfer opgeschreven? Niet zeggen welke, hè? Gewoon voor jezelf. Vinden jullie het een leuke giveaway? Ik heb hier nog een potloodstreepje staan, zie ik. Ik weet niet of je hem ziet, maar ik haal hem toch even weg. Nou, ook hier ga ik weer met chipboard werken. Ja, is toch wel leuk, hè? Een keer wat anders doen. Als altijd maar standaard, typ maar ja of iets. Leek ons wel grappig. En we vonden het dan toch ook wel leuk als de prijs naar iemand gaat die ook de lives meegekeken heeft. Dus vandaar dat we ervoor gekozen hebben om het een keer op deze manier te proberen. Het mag nog wel een stukje af. Nou, en al die stukjes chipboard die ik nou afknip, die bewaar ik ook weer, hè? Want die kun je weer onder een bloementoefje doen. Ik heb gewoon hier een potje op mijn bureau staan. Daar gaan al die stukjes met chipboard in. Moet steeds harder knijpen, geloof ik. Oh, ben ik nog in beeld? Want ik kan nou niet op. Ik moet echt gaan staan om op mijn camera te kijken. Ja. Je moet inderdaad ook met de andere lives meekijken. Iedereen heeft dus een getal in beeld in de vorm van een voorwerp. En dat getal schrijf je dus op. En zo verzamel je dus al die cijfers. Dus je hebt vanavond bij Jeannette, als het goed is, 4 cijfers. En die geef je aan Jeannette door. Jeannette gaat wel zeggen hoe en wat. Hè, want het wordt natuurlijk... nog herhaald. Hè? Het wordt nog een aantal keren herhaald. Hè? Rianne zal het nog een keer vertellen. Janine en Jeannette natuurlijk ook. Maar zo vonden wij het eerlijkst. Dat gewoon iedereen... Krijg je vanavond van Jeannette te horen? Hoe dat er precies... dat weet ik ook niet. Want Jeannette is degene die de laatste live doet. Ik mag de aftrap doen. En Jeannette doet de laatste. En zij gaat jullie vanavond vertellen... Hoe je het door gaat geven. En dan wordt er morgen een winnaar. Even tip voor je lijm. Laat de pot op de kop staan. Ja, goede tip. Ik neem me dat ook iedere keer voor. Van ik moet eens een keer wat neerzetten waar ik die lijm op zijn kop in kan zetten. En het komt er gewoon weer niet van. Ik kreeg Happy Mail. Mijn malle... Oeh, dat is altijd leuk. Nu heb ik hem dus weer open laten staan. En dan zit hij dus weer dicht. Ik moet denk ik... Nou, is dit al een hele oude tip hoor. Dus ik denk dat ik die tip even eraf moet halen. En eventjes schoon moet maken in warm water. Ook dat gebeurt. Maar dat is het voordeel dat het een ijzeren tip is. Je kunt ze zo lang gebruiken... Dit is echt nog mijn eerste tip die ik gekocht heb. En ik denk dat ik die lijm al wel nou, 3-4 jaar gebruik. Kun je ook wel aan mijn fles zien. En even schoonmaken in warm water. Ik heb altijd wel een reserve tip liggen hoor. Zo is het niet, je weet nooit. Maar even schoonmaken in warm water. En hij is weer als nieuw. En meestal volstaat doorprikken met een... Met een naald, hoor. Ik neem even gauw mijn laatste slokje koffie. Nou, dat denk ik niet, want mijn brushouder zit vol, Rianne. Met al die borstels van Studio Light. Daar gaat hij niet meer bij passen. Dan moet ik er een houder bij kopen. Zo. Even kijken. Ik had gezegd, ik heb een kantje. Nou, ik heb meerdere soorten kant. Die vind ik te druk.
Die vind ik wel leuk om gewoon afzonderlijk te plakken ergens. Maar niet als een hele rand, denk ik. Wat vinden jullie? Want mijn planning was dus om bovenaan een randje kant te doen. En nou heb ik deze nog liggen. Nogmaals, ik weet het merk niet meer, want die heb ik al in mijn, ja, komt uit mijn eigen voorraad. Om die daar bovenop te doen. Maar ik weet niet of ik dat wel zo leuk vind, deze. Die is te smal, dus ik ga weer even winkelen in mijn la. Hier heb ik nog heel veel van, want het moet natuurlijk wel voldoende zijn. En nou had ik pas geleden een nieuw kant gekocht bij Hobby Vision. Deze, maar dan in het wit. En Joost mag weten waar ik die heb gelaten. Ik kan hem niet meer vinden. Maar goed, ik ga er ook geen uren aan besteden om die op te zoeken nu. Dat is zonde van alle tijd. Maar goed, ik kan nog wel 10 keer kijken. Hij zit er gewoon echt niet in. Even gauw nog in mijn andere laadje kijken. Oh, dit is te kort. Ik wou zeggen, ik heb een leuke, maar... Dat is maar een klein stukje. Dit is wel wat. Misschien moet het die dan maar worden. Dat is het nadeel als je zoveel kant hebt dat je... Alles overal neergooit. En daarom zei ik ook van ik ben aan het opruimen en aan het organiseren. Ja, deze die heb ik ooit op een beurs gekocht. Ik vind hem geweldig. Dan heb ik ook nog deze. En misschien doe ik deze wel. Dan knip ik hem af en dan ga ik hieronder weer verder. Anders krijg je hier zo'n hoogteverschil. Anderzijds mag dat ook best. Dat maakt helemaal niet uit. Ik vind deze te druk. En ik gooi iets op de grond. Oh ja, ik had ook nog een andere, zei ik, hè? Maar ik heb ook nog... Ja, de kant is echt... Ja, ik werk graag met kantjes. Ik kan ook nooit op de markt of in een stoffenwinkel lopen zonder met kant de deur uit te lopen. Oh, hier zit een beetje sisal aan. Welke vinden jullie mooier? De eerste, de tweede of de derde? Eerst is de druk, hè? Dan is het deze... Of deze. Ik denk deze. Ja. Deze denk ik. Ik denk dat ik er even een stukje van bij moet pakken. Maar ik vind deze inderdaad ook wel heel mooi. Even schaartje erbij. Even dat lelijke hoekje eraf knippen. Drie, de tweede, de laatste, toch de laatste. Nou, ik denk dat het inderdaad ook de laatste gaat worden. Want wat ik bij deze zie, is dat hij wat vergeeld is. En dat vind ik lelijk. Ik heb deze echt al heel lang. Dus het gaat toch de laatste worden. Ja. Die is gewoon net wat subtieler. Dus die gaan we doen. Ga ik dat met lijmpistool doen? Nee, ik ga dat gewoon met deze doen. Ja, het wordt de derde. De tweede is... ik ga hem even draaien. Dat vind ik makkelijker. En dan ga ik even een stukje proberen. Kijken of dat wil met de lijm. Of dat ik met tape moet gaan werken. Ik denk als ik dit met het lijmpistool ga doen... Dat je daar te veel van ziet. Dat vind ik dan weer zonde, want niet alles wordt verbloemd natuurlijk, hè? Sorry als ik in beeld zit met mijn haar, hoor. Maar het was voor mij echt even een beetje zoeken van... Hoe ga ik mijn camera neerzetten, dat ik gewoon mijn complete papiertje in beeld heb. Dat jullie alles goed kunnen zien en dat ik niet steeds hoef te schuiven.
ik denk dat dit wel werkt op zich. En dan kijk ik even, knip ik hem even af. Knip ik hem dadelijk nog wel een stukje bij. Oh, dat is wel heel gevaarlijk, hè, kerstmarkt in Duitsland. Ik roep het al jaren van, oh, dat ga ik echt een keer doen. Dat lijkt me heel gaaf. En ik heb het gewoon nog steeds niet doorgezet. Komt er gewoon niet van. Vraag me niet waarom. Laksigheid, druk. Goed, ik heb ook nog ik wil dan toch samen met mijn man. En die heeft ook nog een verplichting bij de brandweer. En ja, goed. Dit zijn toch meestal wel de periodes dat het eventjes net wat drukker is. Mensen gaan de kachels weer aanzetten. Het wordt slechter weer op de wegen. Dan krijg je toch de schoorsteenbrandjes. Hè, van mensen die, ja, het gebeurt gewoon af en toe. En dan kunnen die mensen niks aan doen, hoor. Maar goed, je gaat wel een bepaalde verplichting aan. En dan moet je er ook voor staan. Deze knip ik af. Nou, moet wel even voorzichtig doen, want hij moet gewoon eventjes vast gaan zitten. Maar dat gaat prima. Draai ik hem weer even om. En dan gaan we hier hetzelfde doen. Ja, het lijkt me echt wel heel erg leuk, hoor. Een kerstmarkt. Maar goed, ik kijk altijd inderdaad op de markt. Of als ik in een stoffenwinkel... wij hebben hier in de buurt een hele grote stoffenwinkel. Nou, volgens mij is er hier iemand buiten de boel aan het afbreken. Ik hoop dat jullie daar geen last van hebben. Ik denk dat het de glazenwassers zijn die ik hoor. En hier een stukje. En dan gaan we zo het chipbord erbij plakken. Het bijpakken, want daar gaan we mee starten dadelijk verder. Als je hem dus over die verhoging heen plakt, doe dat niet te strak, hè. Geef hem daar wel een klein beetje de ruimte. Knip ik ook even af. Heb even gemist. Nee, het is Mintee. Mintee en dan Yes, I Do. Mintee heeft natuurlijk echt prachtige collecties in het assortiment. Nou, dit laten we even voorzichtig drogen. En ik had al gezegd, ik wil deze hier bovenaan plakken. Dus die ga ik even lossnijden. Opletten dat mijn bloemetjes in beeld blijven. Even kijken. Nou, ik heb dus ook sinds kort zo'n... Even kijken. Oh, hier zit hij ook nog vast. Ik snij die dus altijd netjes los, hè. Ik krijg dat nooit voor mekaar om dat er netjes uit te drukken. Op een of andere manier gaat dat bij mij altijd... Ja, het is trouwpapier. Ja. Het is echt een hele mooie collectie. En goed, ik heb dan alleen het papier ervan. Dit is dan een 30,5 bij 30,5 paperpad. Maar je hebt ook nog een 15 bij 15 paperpad. En je hebt chipboard stickers ervan. Volgens mij is er een los vel met extra knipplaatjes verkrijgbaar. En er is een boekje met die cuts. Dus dat zijn eigenlijk, hè, dan hoef je zelf niet meer te knippen. Nou, dit vind ik ook. Zo dan. Huppatee. Nou, ook dit bewaar ik weer, want dan kan ik gewoon weer stukjes uitknippen.
Ik moet alleen even kijken zoals ik dat gepland had. Of dat ik dat wel mooi vind. Want ik wil hier namelijk het hartjesframe. En hier. En dan wil ik hier het grote. Dus ik ga deze nog niet opplakken. Nou, ik had ook nog deze gevonden. En ik denk dat die hier komen. En die ga ik, denk ik, wit maken. Maar dat weet ik nog niet zeker. Misschien laat ik ze wel deze kleur. Ik ga even die frames erbij pakken. Oh, nou valt de helft naar beneden, geloof ik. Niet doen, blijf liggen. Ik haal ze uit het plastic, dan schittert het voor jullie niet zo. Kijk, nou had ik bedacht om... er zitten van die hartjesframes in. Past natuurlijk perfect bij een bruiloft. Om deze hier neer te plakken en die kleine op deze. Nou, ook die moeten we lossnijden. Dus ik ga toch even de layout aan de kant leggen. En omdat dit een rustige kleur is, weet ik niet of ik het wel zo mooi vind om, om dit te schilderen. Nee, ik kan ze wit maken met gesso, met verf of met embossingpoeder. Ik kan ze een kleurtje geven. Maar om het wat rustiger te houden, denk ik dat ik ze deze kleur hou. Nee, dat past ook wel bij het houtstructuurpapier. En als er dadelijk gekke randjes aan zitten, dan schuur ik die eventjes weg met zo'n schuurblokje. Dat is één. Ik haal het binnenste er denk ik ook uit. Maar dan ga ik nog even bekijken. Misschien laat ik die wel zitten voor de houvast. Nou, en ik snij dus inderdaad gewoon op mijn glasplaten. Ik geef daar niks om als die... Ja, ik zal de link er nog een keer... Of Rianne, ben jij er nog? Wil jij voor mij de link erin zetten? Of Rianne, die zag ik net ook voorbij komen. Alle producten die ik... ja, dit is het chipboard van Minté. Deze komen uit mijn eigen collectie. En ik weet niet meer van welk merk dat die zijn. Maar ik zal het laten zien. Dit is het chipboard van Minté. Ik heb dan hier toevallig de frames. En dat is de D27. Maar die heb je dus ook met klokken, met hekjes, met bloemetjes en takjes en blaadjes. Mooi haar. Oh, dankjewel. Oh, zit ik weer met mijn haren in beeld? Sorry. Kijk, en dan had ik bedacht om deze hier zo ergens te plakken. Of zo, dat weet ik nog niet. En dan deze. Die komt hier. Ik kan het in het midden doen, maar misschien doe ik het wel zo. Misschien een beetje kaasdoek eronder, dat weet ik ook nog niet. Ik doe altijd eerst alles neerleggen voordat ik het vastplak. Hè? En daar ga ik de knipplaatjes erbij pakken. Nou. En ik heb een heel bakje met bloemen klaargelegd. Nou, jullie zien niet dat ik fan ben van prima bloemen. Hè? Die zijn nooit veilig bij mij. Even kijken. Ik had dus een bakje met... hier knip ik misschien nog wel wat vanaf. Deze vind ik altijd leuk om te gebruiken. Ik had deze nog liggen. Van die decoratiekraaldingen. Dit is een heel smal kantje, maar die vind ik te smal. Ik heb een paar van die pareldingen. En ik heb nog van die glaskralen. Had ik ook klaargelegd. En ik heb de knipplaatjes. Nou, daar zit dus echt van alles in. Een bloementof, die kan je er half op doen, zeg maar. Een bruidstaart. Nou, zo ga ik dat altijd een beetje neerleggen. Ik vind die trouwjurk wel leuk om erbij te gebruiken. Deze vind ik erg leuk als ding bovenop. Dus die komt als laatste, maar die ga ik wel gebruiken. Die zit er ook in het klein in, dus dat zou je hier kunnen herhalen. Nou, ik heb hier een kleine bloementoef. Kijk, en dat je niet alles van dat frame ziet, ik geef daar niet zoveel om. Ik vind dat dan altijd wel weer leuk. Nou, de trouwkleding. De...
En dan zit er nog een mooie roze. Die kan hier dan bijvoorbeeld. Nou, zo ga ik eigenlijk altijd een beetje aan het... En de duifjes. Die komen er hoe dan ook op natuurlijk, hè. En we hebben nog champagne. Oh. En een slot met in de vorm van een hartje. Nog een hartje. Ah, nog een bloementoef. Die wil ik wel. Die gaat hierop. En dan gaat die kleine naar onderen. Nog een keer de duiven. Even kijken. Deze komt misschien nog wel hierop. Oh, dat is een hartje. Heb ik hier nog een bloem. En ik heb twee keer trouwringen. Die zaten, komen allemaal uit één en hetzelfde knipvel. Nee, dat is niet het witte kant wat ik zocht. Maar nogmaals, ik heb echt een hele la vol met kant. Nou, voor het mooie had ik eigenlijk een extra knipvel erbij moeten kopen. Maar goed, maakt niet uit. Zo komen we er ook. Sometimes less is more, zeggen ze wel eens, hè? Even kijken. Nou, ik had bijvoorbeeld, je kan ook zeggen, deze is te groot, ik leg hem eronder. En dan deze erop. Dan creëer je dus een soort laagjeseffect, hè? Even kijken. Deze. Ik ga hier hetzelfde doen. Die leg ik eronder. Kijk ik even. Doe ik hem zo, denk ik. Nee, ik doe hem toch zo. Ben ik nog wel een... Ja, ik ben wel in beeld. En die leggen we erop. En even kijken of dat ik dat leuk vind. Kun je bijvoorbeeld dit frame, dat zit dan in het vel van de knipplaatjes. Geef dan toch net weer wat extra's. Nou, en dan kunnen we er natuurlijk extra bloemetjes bij gaan gebruiken. En die kun je hier opplakken, dat die trouwkleding daar wat onder. Die trouwringen, die wil ik eigenlijk er. Ik denk dat ik die tussen een bloementof doe, want die wil ik er wel op hebben. Evenals. Deze is wel erg groot. Ik ga voor de kleine trouw. Voor de kleine kaart. Taart. Zo. En dan stoppen we die kleren. Oh. Die stoppen we daarachter. Trouwtaart hoort erbij. Nou, en dan kan je hier dus in het midden zo'n hartje doen. Of ik denk de duifjes in dit geval. Het hoeft niet altijd heel groot en... Deze heb ik ook nog. En we hebben natuurlijk dat slotje. Nou, dat kan ook nog wel ergens tussen gepropt worden. Want er komt natuurlijk nog een stukje hemkoord. En vind ik dan leuk om daar weer onder te verwerken. De champagneglazen. Kijk, en dan kunnen we hier in het midden. Als we hier dan wat bloemetjes opgeplakt hebben. Kunnen we deze daar op doen. En dan kunnen die... Die zou dan daar nog komen. Die wil ik daar. En hier wil ik dus de duiven hebben. En dan denk ik dat ik in het midden. Let niet op deze, want die ga ik overnieuw knippen. Plak ik met een klein stukje chipboard Yes I Do erachter. Wat is de bedoeling met deze mooie plaat? Je kan hem ophangen, je kan hem neerzetten, weggeven als cadeau met bijvoorbeeld, heb je een trouwerij? Je hebt altijd wel ergens de mogelijkheid om geld ertussen te stoppen. Wil je geld in een leuk cadeautje geven? En zeker bij iemand die jou wat dierbaarder is bijvoorbeeld. Vouw dat geld op en stop dat hier tussen. Of hoe heet die dingen, zo'n cadeau-envelopje. Als je dat van tevoren al weet van ik ga hem daarvoor maken, kun je daar rekening mee houden met je layout. En dan doe je dat ertussen verwerken. Dan heb je toch een leuke manier om, pak dit in een cellofaan. Beetje confetti erbij, ja, beetje glitter, ik noem maar iets. De bruiloft is natuurlijk feestelijk. Dan heb je eigenlijk al heel simpel een ja, heel leuk cadeautje.
Jullie knippen allemaal zo mooi. Bij mij lukt dat nooit. Weinig geduld, denk ik. Nou, dat had ik in het begin ook niet. Daar moet ik heel eerlijk in zijn. In het begin dacht ik ook, oh, waar begin je aan? Al die plaatjes knippen en ben je wel goed bij je hoofd, dacht ik bij mezelf. Hè, koop gewoon lekker van die kant-en-klare die-cuts en dan is het toch prima. Maar uiteindelijk kom ik dan weer in papierseries terecht, zoals Lemoncraft, die dat niet hebben. En ik ben dus toch aan het knippen gegaan. Evenals Scrapboys ben ik ook fan van dat papier. En die hebben ook allemaal die prachtige kniplaatjes. En het is wel zo, hoe vaker je het doet, hoe beter dat het gaat lukken. Even kijken. Nou, zoals ik al zei, ik heb een hoop bloemen klaargelegd. En nou heb je van Prima Marketing, heb je die... Volgens mij is dit van die... Hoe heet deze? Hier staat het denk ik wel achterop. Van die Farm Sweet Farm. Heb je van die metallic bloemen. En ik had bedacht, dat vind ik eigenlijk wel heel erg mooi, bij een layout passen voor een bruiloft. Kijk. Dat is toch gaaf? En daar passen natuurlijk zowel die zalmkleurige als die roze bij. Die zijn te donker, vind ik. En die blaadjes, die vind ik er dan weer heel erg leuk bij. Dus die gaan we gewoon eens even openmaken. Deze zijn volgens mij gelinkt. Maar dit is de Peach Tea volgens mij. De 658656. Goed, ik check het na en anders vraag ik of ze die nog even willen linken. Nou, ik type dan altijd gewoon het hele pakje leeg. Even kijken. Nou, dit laat ik zo liggen. Want hier ben ik op zich wel tevreden over. Nou, die groene zouden erbij kunnen. Maar ik vind deze leuker. En de roze. Dus... ik ga voor. Kijk, dan kun je dus die daar op plakken. Nou, en zo ga ik aan het spelen. En dan pak ik mijn hartje weer. En dan kijk ik. En dan zie ik dat ik hier ook op moet hogen. Nou, en zo plak ik dat dan uiteindelijk vast. Maar ik heb ook nog blaadjes. Die komen ook uit een zakje van bloemetjes. Wat ik heb gedaan is mijn designpapier heb ik op een stuk aquarelpapier geplakt van 300 grams. Maar heb je nou dun chipboard of chipboard van 1 of 2 millimeter, ik noem maar iets, kan dat ook prima. Kijk, en die kun je dan natuurlijk een beetje opleuken nog, hè, door er weer blaadjes achter te stoppen. Nou ja, het ligt nu los, maar goed, ja, dit is altijd mijn manier... Daarom duurt het bij mij ook altijd zo lang. Ik kan nooit een snelle creatie maken. Ik ben echt een pietje precies op mijn eigen werk. Niet gauw tevreden. Kijk, dan krijgt het alweer een iets andere... Heb ik nog meer blaadjes klaargelegd? Nee, heb ik niet. Nou, goed, maakt niet uit. Ik pak hier gewoon even een roosje. Daar zitten al blaadjes aan. En ik wou zeggen, nou ben ik mijn hart kwijt. Hier kom, even kijken. Denk nog een kleiner bloemetje hoor, dat ik die ga vervangen. Nou en zo werk ik dat op. Ga ik hier natuurlijk ook doen, want ik vind het niet leuk om die duiven dan maar gewoon zo op te plakken. Dus ik ga wel het kleine hartje erbij pakken. Ja, zijn metallic bloemen. En Janine liet ze op een gegeven moment zien in een live. En ik was daar zo verliefd van dat ik ze gelijk allemaal besteld heb. Die doe ik daar. Maar, goed, er staat wel love. Dat hebben we natuurlijk daar al. Dus ik ga hier die duiven overheen plakken. Nou, en wat ik dan nog ga doen, is dat opvullen met wat kaasdoek. Met een lintje. Ik wil deze er eigenlijk in hebben. Die vind ik wel heel erg leuk bij zo'n layout. Dus die ga ik her en der tussen steken. En misschien dat ik dat ook nog wel ga doen. Ik heb van deze dingen. De beaded berries. En dan de roze. Die zijn niet zo groot. En verder heb ik niet echt iets. Ja, de trouwringen zijn goud. Dus ik zou die nog her en der kunnen gebruiken. Maar dan moet ik even kijken hoe dat ik... hoe dat uitpakt. Even kijken. Oh, ik zie dat het al tijd is. Oh, die tijd gaat ook veel te snel, hè. Goed, dit was dus mijn live. Nogmaals, één keer de winactie.
Je kunt dus echt een prachtig pakket met minthee-papier winnen. Ik kom niet aan mijn wasdoelwitte. En, wat wil ik nou zeggen? Oh ja. Ik heb dus een x-aantal roze bloemetjes in beeld. Ik hoop dat het gelukt is om die op te schrijven. Ik kan dat ook niet. Niet te veel nadenken, gewoon beginnen. Ik heb dat ook heel lang gezegd. Ah, dat kan ik echt niet. Moet je nou eens kijken wat die mensen allemaal doen. Dat lukt mij nooit. Niet te veel nadenken, gewoon gaan beginnen. Bij mij zijn de eerste paar pagina's ook in de prullenbak beland. Maar uiteindelijk ga je gaandeweg toch wel... kom je wel op ideeën en gaat het wel lukken om toch iets te creëren. En zo bouw je dat eigenlijk op. Ik heb dus een x-aantal roze bloemetjes in beeld. Ik hoop dat het gelukt is om dat aantal op te schrijven. Hou dat voor jezelf. Hetzelfde ga je doen bij Rianne om 2:30 en bij Janine om 4:30. En vanavond om 7:30 bij Jeannette. En dan horen jullie van Jeannette hoe en wanneer je die uiteindelijke cijfers doorgeeft. En dan morgen wordt er een winnaar bekendgemaakt van een prachtig pakket. Goed. Dit was het dus voor mij voor nu. Ik ga de live afsluiten. Ik wens jullie een hele fijne dag. En hopelijk kunnen jullie ook de andere lives bekijken. Ik vond het in ieder geval weer erg gezellig dat jullie er allemaal waren. Daar doen we het uiteindelijk voor. En ik zou zeggen tot de volgende keer maar weer. Doei doei!